Uit cijfers van Veilig Verkeer Nederland blijkt dat verliezen hier in Nederland haast 600 ben verwoenen binnen in het verkeer. Alve ben binnen verstoren. In Friesland zijn er 9 jonge verkeersslachtoffers. Eén daarvan is om het leven kwam. Hier in Boetenpost binnen de leerlingen van de Mierskip waren al aardig bewust van de gevaren in het verkeer om harren squallen heen. Als we in en uit binnen, dan wordt het wel druk en dan is het net zo heel veilig eigenlijk. Just eerst alle auto's komen van de rechterkant komen dan op die A-ring. En dan just als er dan eindelijk tussenbis kwam, dan komen er ook weer alle auto's achteruit rijden vanuit de parkeerplaats. Letters, ja, dan is het weer wel een rommeltje, ja. Om squallen en ouders te beter te helpen bij verkeersveiligers is met Jild van de provincie een zogenaamd verkeersouderslidmaatschap bedacht. Het eerste wordt van de morgen uitreikt. In het lespakket zitten van allerlei dingen, zoals hier op de Squallenplein zorgen dat ze daar een praktisch verkeersveiligheidsproject uit krijgen. Komt het verkeer van de oorkant, hè? Meer rol is zwaar van de veiligheid van de baan hier om Squallen. De aanlooproute naar Squallen, is het belangrijk. Hebben we alle in kaart gebracht. We hadden een kaart geholpen onder de ouders. Wat ze ervan vinden, wat vinden ze gevaarlijk, situaties. En daar ben we gewoon mee bezig met die enquête. Er zijn hele leuke dingen uitkwamen. Bijvoorbeeld een paar paadjes, dekkers, langs fietsen. En de voetgangers moeten nou ook een paad gebruiken dan hier hoe de wei. Ik moest dus een keer praktijk fietsen, dat was in groep zonden. En dat ga ik hellen dankzij die verkeerlessen. Al 150 Friese squallen hebben intussen aangemeld voor het verkeersveiligheidsproject.